So, may bar alas mga sweet ko na ini, mga sweet bakang na, tapo adon dah busy, na metak odi na a president fu wi Mama Sranang, Her Excellency, Mabro Kirlik Simons, the Minister Sadedja, ng Assemblylet, Michael Marejo, mga metak alas mga sweet odi Captain, Usep Forseter, detra Captain Sadedja, fu detra dorpu water lady alas mawetak odi. President, ubriti na nga ako fuyuda na in para na impikisaron. Lekfa Captain takigba, sikir di ako minskap jaso dan wasituat si Duen Serefi te betaki na waramp. On dati walosma namang serve fisimoro fusande be libi. Smadedja in wasituat si fu on secret on dat benosap fade muskobreuk awatra uit aliba. Matakalaykat ay freeze de ook toe dat die adri watra sa deja actie if kande wa antasting van de plaats if den fade moet go om na apis gedeelte dati. En daarom we brengen ook toe dat as we em deja fuluko apis story dati omdat je zie lefa kapten taki de wang tain lang omgeving zeker a gezondheid alibifasi de boom. En daarom opbrengt hij dat de president na de minister Konja in persoon voor Arki Uno tegelijkertijd voor Tekluko en dat we lukken va ook kan zorgen dat we een oplossing komen. De vijf actie van onderzoek moet van de president en apistori dat takikba. Dus president opbrengt hij en we lukken Makandra, de regering, de Mafuja. Mesjak districtraad deja ook toe resortraad deja ook toe dus mag bigi poika nekuluku fa ukang sorgo dat a probleem nga sa dong dat a probleem kan losop nga tego alam ala grantangi en mideng taku ka uwa falak mo yung mentija nga a president nga team nga uno sa deja na impara grantangi konsasi para itaki nawang ram na aksi wanto moro wanak anu ga akonsasi noong mga aksi apolok po teho wada ka pusranang sa mo po it para puspurikitu Michael Marenko. Dankjewel. Ook toen je bar odi, na alas madija, de vorige sprekers, kan alas maning dus me sluit me aan apis dati. President, ook u welkom en para, alla aanwezige jaso. En tidemi konja, weliswaar de want tijdje babes dan asandi sin, zeker bijna tumong ba. En verschillende smai belly, verschillende kapten belly fuga probleem door. En hoe volg bong, dat ook to in bios of kondre na parlement, dat verschillende smahalen aan. Dus ik breek het actie aan president teka stap dat hij kon persoonlijk voor luku a belang voor de volkoeving, voor de smapping, voor de sarnamasa deja. Maar het gaat niet alleen om de dorpen hier Pikin Saron bigi poika omliggend. Asan ap te maken na Sranang, na lekwa oliflaka ogo. If jaso geef de ina watra, if adeso, dan heel Sranang autas aan. Dus ik ben bij president tak Yusha aser Yusu inatori. Hoe kon die jazz hoe oriënteer persoonlijk en hoe tak nangadesma. Wat heel erg belangrijk is, er zijn misschien niet 10.000 mensen hier, maar de mensen die zijn uitgenodigd, nasma sa vertegenwoordig wa gemeenschap. Bijna wasma in 40.000 smakba. De mensen zijn dus elkaar konja naar de kapten naar de basha goed en dorpen naar de verschillende omliggende gebieden, sa afma verantwoord toe. En men begrijpt want de belmi. Uiteindelijk, te hoor wat krutu, dat je nou op antwoord je gemeenschap. Maar je na leiding voor adorpu. Averteri. Dus uiteindelijk, mijn breedte president actief konja en mijn rekenen tapu dat usa zoeken oplossing in deze. En if we menen echt naar konden dan umroko samen. Want a president de instantie, de ministeries de, maar den op alle informatie ook toe. Dus ook toe a gemeenschap moest kon naar juiste informatie
hoe kan plegen een juiste handeling. En Tim Taki, dat zonder aanzien des persoon, uno was op suma na suma, if as een fout, a fout. Sambung, dat boom. Dus me rekent op a president, a konjatide, toch? Ko luku san kan doen, maar make at de wan structureel san ook to tak luku no, was dat een proces of this wat doen. Maar om moet beginnen aan presi. Dus het is een gemeenschap sa konjatide, met a kutangi, en me rekenen ook op uno, dat we werken mee voor hip, lanti, gilanti a juiste informatie, naar een juiste richting, hoe lanti kan dit a juiste besluit, voor kan beschermen, dus er namang, met ako grantangi. Nawang seranang probleem. Volg vertegenwoordiger voor seranang sa mopo para Michael Marengo maksite wanak anu di abrada di si. If protocol ready, namo aksyon fusnapu, pugosnapu. Ma aksyon fusnapu. En daarmee actie aandacht voor het toespraak voor de president Busranang, Hare Excellentie Jennifer Killing Simons. Zij ging ook staan. Ja, Dat was niet duidelijk voor de president. mebar Aladdin, kapitein, Basha, Aladdin leidinggevende ja, eerste Swan Bigi Odi. En natuurlijk de regering naar het district ook toe. Vandaag, eigenlijk, dat ik eindelijk Midoroja, omdat apres die dewe tak over een ramp, maar na eerste ramp, na een vervolgramp. En ik ga eerst hebben over Sakapten Taki, over wat nu is gebeurd. Saweluku Fudu, Gomorofara. En hoe we kunnen kijken wat we voor de mensen verder kunnen doen. Dat na eerste zang. Maar, zoals gezegd, dat na zang gebeurt nu. Ook toen was aan bij gebeuren, want toen jaar ipsa. Smalas libi. En, ane gebeurt jawuan, dus wan, principali sani wan, fundamentele kwa we karen sani de, sa doen. Dus ook aan de orde. Dus eerst wat ik over Sampsano. Oyere, een paar weken geleden, over visie Sandede. Water was niet drinkbaar. Dus maar voor milieu, dat je mag het niet drinken. Onderzoek doen. Ik ben er steeds mee bezig geweest. Dus maar ze de verantwoordelijk voor het uitvoeren van de zaken. Sabi tak continu met accidenten peuden nu. Wat is mijn conclusie? A conclusie voor mij dat bijna de voor wiki meer dan 4 weken, no? Verder. 7. 7, 5, oh many. Aantal weken. 5 weken. Dat zo'n begin aan IPSA. En dat wij niet in staat waren voor die antwoord van zijn actie. Sampsa precies. Wat hebben we gevonden in die vissen? Ik dacht me boven normaal 2 weken zo onderzoek moest doen. Maar wij waren niet in staat, ik kon er bij deze staat, voor pitje mee. Sampsa dape. If na neku, if na gif, if na cyanide, if na sang. Sampsa. Dat wil zeggen, we brengen nou ete, a laatste antwoord voor laboratorium in de want de Senegadorosi. Maar dat wil zeggen dat we als land, we take risico zomaar, want er is goudwinning. En niet alleen de Chimang, want dadelijk we konta passati, maar ook door de big maatschappij. Ik gebruik cyanide. Ze hebben dan voorschriften. Van hem horen in een pond, wat meer.
Maar if was aan ipsa en uno marchi, uno ab laboratorium, voor zorgen dat snel ons op ipsa, dan een grap we meki. Dus als aan komt met dat nee in het land uno abwa mogelijkheid die den visie dede om binnen een paar dagen te weten samsa eigenlijk naar de visie. Dan mi ben begin work ook bakanti om te zien van dit kan niet langer. Dus dat na eerste vraagstuk, want wasan ipsa, wasan kapsa, maar je moet het kunnen meten. If you nou aan kondre vindt dat je doet goudwinning, die maatschappijen gebruikt cyanide, dan moet je kunnen weten als er iets is gebeurd. Dat is 1. De NCCR waterleiding, ze zijn gekomen voor Chapchi so watra na Trasani. Daarvoor hebben we dan wel gezorgd. Maar, zoals gezegd, soms maar is er een visie. Die kunnen dat niet verkopen, want je kan hier. En tot nu toe, minister, is er nog geen 100% toestemming gegeven voor het water. Klopt dat? Ik heb wel gehoord dat metingen goed zijn, maar is nog niet voor de zekerheid. Zo. Dat is wat nu is gebeurd. Dus de zorg die we hebben is dat 1. In de bovenloop van Liba, hoe een speling kan vinden plaats, dat is wat me tot nu toe is gezegd, van vergif. Dan de visie sadede, de visie redde de libisme. Bika, omdat de visie dede, nou dat maakt de libisme nog drinken water. Oké? En dat na een zorg sami bij Abi. Want je ziet het niet in het water. Oké. Dus midden in Aramsap Sano, midden helemaal eens naar het dorp. 1. Ik ben begonnen om te kijken aan financiering voor een laboratorium in Akondreja. Zodat if one sande dat ook kan matchen direct. 2. We moeten weten waar dat ding vandaan is gekomen. En ook dat heb ik gevraagd, maar pas vanmorgen, gisteren, meer het toe bedrijf mogelijk de onderzoek uit die nou hebben 100% meer, dus me wacht even af, me no kan en zomaar ja, maar ik wacht het even af. Omdat Mim sabi if na vergunning, des ma abi concessie, of dat na wild, des ma de bezig, mino sabi. Al hebben ze concessie, dan betekent dat je een verantwoordelijkheid hebt. En het betekent dat NMA die controle moet uitoefenen. Dat asan sadem smai rokangin, dat de wafasita kanoma stroom overkomt de libisme. Dus jawel, we gaan daarnaar moeten kijken voor welke soort compensatie kan die aan de burgers die getroffen zijn en waar het vandaan moet komen. Omdat ik denk dat o abif lukusuma mek asanleki en asma dat o abif ook toe de verantwoordelijk gesteld die asandati. Daarmee zijn we nu bezig. Wanneer zal het water zoals het nu is, de metingen, wanneer zijn de laatste metingen voor Taigedis Matakawatrabu? 2 weken. Dat is waarover ik het heb. Toch? Zo lang moeten we wachten voor we zo'n belangrijk ding kunnen weten. Dat is wat met mij is gebeurd. Dat ik ontdekt, dat ik ondere en winnen goud naar alles op sani en een laboratorium not de sakangi antwoord binnen want today. Dus wat ik alvast kan beloven is dat ik daaraan ga werken om te zorgen dat dat alvast komt. Dat is 1. Acute fase. 2 is we hebben wat dingen gestuurd, maar we gaan met elkaar moeten zitten. Taxumalei, moroschades, dat ook kan compenseren. En ik kan niet een bedrag noemen of wat, maar er zal gezeten moeten worden om te kijken hoe we de mensen van het dorp kunnen compenseren. Dat is over
de ramp van nu. En waterleiding. We hebben de mensen van waterleiding hier. Voor zover mijn informatie luidt, dan de contact, if je hebt bronnen, dan zijn ze over het algemeen dan niet vervuld met dit oppervlaktewater, maar dan is maar voor waterleiding, dadelijk ik vraag dit, dat is sapiti. Dan komen we op een meer fundamenteel ding. Eerste is goudwinning in Suriname. We zoeken goud in Suriname en we vinden goud. Maar a go-to sa we feni if ube alchemy kan de temetaki. A go-to sa we feni. A kondre salanang en des mas in een presi alle gemeenschap a hier kondre. Unefen no van money uit a go-to sa yoroko. A go-to feni, a smokkel weg, alles wat sangi. If ube fena juiste money fa go-to sa ek moto ja in a kondre, unobo pina. Ube mandu moro sangi. Dus dat na eerste vraagstuk. Tweede vraagstuk. Vanaf mejere go-to Euroko in Sanang, daar met kwik, daar met ongecontroleerde cyanide. Dat, dus van Minamata hebben we goedgekeurd. De kwik ben bijna 10 jaar geleden volgens mij, moeten we die kwik uitsluipen. Ik heb met mijn eigen ogen gezien in het buitenland. Van den trafasi van je kan zoeken go-to. Met die schuttafels en zo. Van je vindt go-to morobong en zonder chemicaliën. En met die chemicaliën en met wat ze nu doen. Vooral akweeksani. Je ziet dat de last bijna 60-70% van go-to. Ze winnen maar 20-30%. If je werkt naar het intrasysteem, win je 95%. Dus met minder werk, minder grond, minder vervuiling. Moro Monica verdient. Ik kan pijland in deel, zodat land kan doen aan bakaja volk. En terwijl Yusrif ik kan verdienen, je monita van normaal vast. Dat is één. Dus den stoffen. Want als cyanide, nou een valk zijn die even kon in een water. Maar een kwik, op lange termijn, morgen gevaarlijk. Want als je niet de natuur is broken, maar ik kwik niet. En misrefi, 10, 15 jaar op sa, die go doen onderzoek aan buitenland, dat ik kwik bij de mistie. Je hebt dat in Saro, maar toch niet bij ik kwik. Mistie. En het is niet goed. Dus, we gaan er serieus werk van maken, na zoveel generaties regeringen, om die kwik eruit te halen. Misschien dat best maar investeren in deze gispoiti, maar dat moet op dit moment de laatste keer zijn. If you want verleng je vergunning, dan moet zorgen dat je dus maar voor investeren in de kringfasie van de pura goto. Plus, dan komen we het volgende plaatje, omloeken pewe suku goto. Ano alla pressie kan go suku goto, want je vernietigt pressie. En te zoeken ba, dan moet de staat geld hebben, of jij moet het doen, maar het staat op voor money voor herstel a pressie zoeken. En ook kan herstel, a natuur herstel, if je die kwam olo. Maar if je voor alle den kriki, alle den sangi, gaat het veel te lang duren. Dus een systeem van a go-to Europa omloking. Dat heeft te maken met a fundamenteel gedeelte voor a go-to sa Europa in na Conregia. Dan kom ik op een volgende fundamenteel sani. De gebieden de inheemse na den tribale in Libië. Usap taki grondrechten, eluku, demarcatie, om een jaar niet bij actie, maar dit begin van het jaar heb ik het wel gekregen voor het eerst. Ja, demarcatie, nawasani, sa, lukutaki onderhandeling, de nangawan zo tusmay na kondrija. Dus we hebben verschillende processen waardoor we gaan moeten gaan. Stel de grenzen dat er vast en voor zover ik weet,
eigenlijk een onderhandeling dat nooit meer begin echt is. De mensen hebben gedemarkeerd. Ik heb vaak gevraagd, like voorzitter DNA, als president no voor het eerst. Dus mannen samen worden de deskundige begin van het jaar. Dan komt je met missie. Ik zeg, is goed, dan gaan we daaraan werken. Maar 10 jaar geleden bijna, nog langer zelf, maar 10 jaar geleden, Milukasani, tak oké, we taki grondrechten, wansanhori, anogodoro, disidati, noem maar op. Maar mi is want mi be uroko na de ban fu wet santi des ma fu klas krik ala den presi. Mi shitak terwijl we taki. Des ma in den dorpo kan wikite neti te wan manting. Da sma e pur bong bakade oso. Osma e kis grong in den gebied. Ik heb toen gezegd, samen met alle DNA-leden toen, utak omen yari, utak yere no, terwijl asani etaki. Terwijl het gras groeit, moet het paard niet sterven. Nou, taki yere no, uno bepaal no wang grondgebied die de inheemse nadentibalen. Zij moeten aangeven dat we onderhandelingen komen. Maar zou kan doen wel, dat na zorgen, dat alvast het eerste stap, we beginnen beschermde gebieden, per desmai tang en desmai uroko. En zodat Gralanti, dus aan een gebiedbepaling, het is geen bepaling van uw gebied. Het is een grens per Gralanti en beperkt in Srevi, dat aan een rechten in het gebied dati, zonder a free prior informed consent voor de sma in na gebied. Dat want taki, dat in zo'n gebied, no was man no kan go actie no wa minister, ube taken to in na vergadering dati. Dat de wan begin aan einde vasani. Maar ube sap zeker dat if we do asan dati, en dan 5 kilometer wetter sani. En met de belangrijke bepaling dat te awet dat boteki, dat bij staatsbesluit alle principe bij ons abif changing, dat abif man changing naar een staatsbesluit. En o teka wet dat aan, alle den sma, ook to de sma binnenland, ook to de sma oppositie. O teka aan, want o allemaal verstand dat begin doen sani, voor den sma van binnenland, normaal op een moro in een manten vlak achter een huis, want het is maar pokie groot even klaar, die vlak bakas heeft de ossos mij kon hout winnen. Dat wilden we stoppen. En ik heb ook gezegd, toen ik beëdigd moest worden als president, ik ga die wet afkondigen, want Mishisa niet sapsa. En dan ga ik terugkomen op die vorige ramp die hier heeft plaatsgevonden. Pesmalas Libi. Omdat nu, Luko, mijn actie alle de deskundige tekende sanjimi, peden, hout, concessie, pedes concessie, pedat bi. Zo zijn die bedekbaar, grawe. Maar er zijn nieuwe concessies ook uitgegeven die ruzie hebben veroorzaakt. En ik ga u vandaag zeggen, als die wet was afgekondigd, dan konden ze niet zijn uitgegeven. Want een wet aan het einde van na begin voor een bescherming. En Dimitron president, Mikar alla de kapitein, de Gramman en zo, hebben weer gesproken. Ik heb toen zwart op wit een brief gekregen dat mijn kon de gaan wet af. Oké? Mijn kon de van af, want met taki. We hebben gelukkig weer gesproken. We hebben gesproken. Ik heb gekeken daarna en ik zeg, hey, we kunnen een staatsbesluit waarbij we die aanpassingen kunnen plegen, ook aan een staatsbesluit alvast voor zijn afkondiging. Dat de afkondiging dat we wijziging gelijk. We hebben weer gekeken, we hebben naar het zuiden gekeken, we hebben verschillende plaatsen gekeken. En we hebben de voorstellen gedaan. En tot zover heeft me informeerd boem.
de zuidelijke inheemse, de tribale, denken dat het een goed voorstel is onder voorwaarden. En ben ik eens meegegaan dat we Roko Gomorofara Gomita grondenrechten. Dat is het pad. Omdat en nog altijd hoeft het goede op het beste te wachten. Unaf wakti te de eens over alasani voor doansani. Voor bescherm desma. En voor ben bescherm desma bepaalde sandenbopsa. En ten nou, if kondigen wet af bepaalde voor de zogenaamde concessies, dat is maar doen niks, dit zo verval direct. Ze gaan direct vervallen. If kondigen wet af die dit, de verval. Oké? Sanip is madekba bouw, sanikba dat no verval, dat natra onderhandeling baka, maar dat is een volgende stap. Het betekent ook, die de man te mi bellen aan minister voor NH, mi bellen mi tak minister hou rekening, je ziet per go, no one concessie, we beschermen de gebieden voor. Omdat we ergens moeten beginnen. Omdat we willen dat de mensen inderdaad in vrijheid kunnen leven in hun gebied. Zo, maar dan ook ba. Want hoe dan ook, als we kijken naar Saramaka rivier, we zullen beschermen alle die gebieden. Maar we hebben de bovenloop van de rivier. Dat if one sand sadape, like nou, one vergif komt het door die hele rivier. Er is nog een andere waarmee ik bezig ben. Dus boeit af bescherming voor de gebieden in de omgeving. If we 10 of 15 kilometer. Het gaat erom dat je in eerste instantie een woongebied beschermt dat nou als man ook kan in je omgeving vindt dat ze hebben concessie. Want er zijn dorpen, nu. Wat gewoon, let's say een dorp, zandafgraving concessie de. En als dat me vindt dat aan ook kan. Dus vandaar dat ik zeg, de afkondiging van de wet is geen beperking van uw recht. Het is een bescherming in eerste fase. Omdat het niet over uw recht gaat. Het gaat over het recht van de staat Suriname. Voor gisma concessie. We beperken recht dat die. En we gaan rustig verder met elkaar praten over grondrechten. Want een wet is een grondrechtenwet. Nou een beschermingwet. Pelanti, ik kies een beperking dat aan mag die concessie in de gebied. Oké. Maar net wat ik zeg. Ja, bij boven Suriname. Ik doe toerisme. Maar dat was lang akriki. Desref met de demarcatie. Akriki no doe in de demarcatie helemaal. Maar if once ma kies one go to concessie dape. Adot watra ik kon inaliba. Dus bescherm akriki dat ook toe. Dus vandaar dat mina aan minister zei go over busi, HBB. Trouwiki, dat ook toen aan minister dat die. Want dan we doen een hertras aan boeit aan bescherming voor de leefgebieden. We doen aan bescherming voor bijzondere beschermde bossen. Dat want taki, de bovenloop voor de liba, we beschermen. Je know mango zomaar dat ik is van mijn bouwconcessie. We gaan die stap zetten. We moeten het zetten. Want Sameshino, we zitten van a Wild West Bendena kondrekba. Ajes rek des malusu. Je gaat steeds meer van deze gevallen zien. Even een potofutu gaat het steeds erger worden. En nogmaals, we gaan goud winnen in Suriname. Maar we moeten weten waar we het winnen. We moeten weten hoe we het winnen. En we moeten ervoor zorgen dat op alle apparaat, alle laboratorium in a kondre, voor if one san go fout, of if one san defanodo dat kan matchen. En nogmaals, ik zeg vooral de kleine goudmijnbouw, trafas de, voor doa goudmijnbouw. En enough mijn ala pressie. A heer kondre ap go to. Unaf broka heer kondre troe. Omdat als we goud winnen en we die a juiste money
naar de omgevende gemeenschappen naar Gralanti. Dat land is er op money voor doen aan die desma, want meer ook to school en al dat soort dingen. Wat gebeurt er? Is my winnaar go to? Maar u heeft geen school. Ja toch? Want a go to een serie van smokkelen geweest op Paigo. Maar land in geen money. Dus allebei de kanten. 1, het heeft risico. En 2, ammonie ne kon lanti voor lanti kafenen voor doen aan baka. Het is een vraagstuk, dus niet naar een verschil van mening naar een samenleving. Integendeel, wat ik hier ben komen doen is u zeggen, alle den wiki met de bezige ministers donja, akantai gunu, voor alle die met accent saipsa. En iedere keer moet ik horen, die is in Frans-Guyana om te testen, was die andere? Frankrijk. Dus we hebben geen enkel laboratorium hier sakan taigunu. Dus dit is dat na onmiddellijke actie voor UNU, voor Kofin, bouwen ano bouwtamara. Dus we beginnen bouwen die na kan de bakawan jari ook. Maar we gaan het wel doen. We gaan wel ervoor zorgen dat we in elk geval kunnen meten. 2. We abif beginnen nou, taigi ala de massa de go busitak luisteren. Maar er zijn andere methodes. Wat gaan we doen? Hoeveel tijd krijg je om af te bouwen? En ondertussen, hoeveel controle moet de milieuautoriteit uitoefenen? Samen met de mensen van het gebied. Want als je zegt dat regentijd ik kom, wat er is, dan bouwen dam zo dat de regentijd kon uitstromen. Voor dat mijn bouwen dam 2 maal zo hoog naar je onkosten, maar naar je even naar go toe. Dus ondertussen zou we bouwen af. Moet moeten we voor veiligheid zorgen. En eerlijk gezegd, if mi botanja, na sandisi sampsa, wat ik heb gezegd, naar de visie redden we Libië. Omdat de visie deden, dan hebben jullie het water niet gedronken. Maar ik wil niet weten wat er zou zijn gebeurd als aan de Moro Crosby of zo. Dus we moeten een veiligheidsklep inbouwen. En dat ga ik vragen aan de Nationale Milieuautoriteit. Zij hebben de taak om me te komen zeggen hoe ze die veiligheidsklep gaan inbouwen. Om te zorgen dat niet alleen dat dit niet meer gebeurt, maar dat u een zekerheid heeft. Toch? Dat het water in orde is. Oké. Dat zijn de dingen. Dan kijken we naar school. Dus ik heb u een paar dingen gezegd. Aramsa de no, we ook zouden doen compensatie, daarover kunnen we praten. Ben fundamenteel sani. Om de gebieden voorlopig te beschermen tegen concessieuitgifte. Om de gebieden verderop te beschermen, speciaal beschermd bos, waardoor we ook geen concessies meer geven in bepaalde bovenloop van de rivieren, dichtbij de rivieren. En we gaan kijken in de goudsector om nieuwe methodes in te voeren, op chemicaliën en zo de moro makkelijk tappen natuur. En natuur kan je moro snel voor herstellen. Dan komen we op het laatste. En dat is de scholen. Straks komt waterleiding aan de orde. Maar scholen. We hebben een aantal dorpen in de omgeving. Ik heb zo'n beetje gekeken. Dus al die dorpen samen. Ik ben goed boom aan 2000 libisma ongeveer. Ja toch? Dus Mata, Pikinsaro, de omgeving. De meeste dorpen hebben zo 500 en zo en zo en zo. Hier 700. Oké, dus 2000-3000 mensen. Ja, daar moet je een VOJ schoolmeesters kunnen hebben. We hebben nog meer plannen, maar daar ga ik nu even niet op in. Maar u mag weten, ik kan u zeggen. Iedereen praat over oil en gas. Maar mij, het gaat over oil en gas. Men lukt van me prepareren mijn volk en jullie ook. Dat oil en gas zijn de comfortdrink UNU. Maar dat er voordeel is voor iedereen. En oil en gas, ocha moros makan senang. Dus aluha van ja. En mina mi bunang is maar van Hollandse kamp, met Santi, we kennen de dingen.
Maar er zijn altijd meerdere manieren voor lossen op. In elk geval, wat er ook daar gaat moeten gebeuren, de dorpen hier in de omgeving, Mata, Witsanti, Hollandse Kamp, moeten hun voordeel eruit kunnen halen. De mensen moeten voor zichzelf voordeel eruit kunnen halen. En daar werken we aan. U mag erop vertrouwen dat if Wansan moest doen, we met de mensen in overleg zullen gaan. En dat ik de eerste ben die gaat vechten ervoor dat eerst hun zaken in orde gemaakt worden, voordat andere dingen gebeuren. Want we weten toch, belofte, het doel en beloften worden niet nagekomen. Dus internationaal, nationaal heb ik al gezegd, we gaan geen enkel belofte doen aan geen enkel dorp in de omgeving. Te oesdong, dat dit moet gebeuren, dat moet school, mensen moeten werk vinden, al deze dingen. Te potdesani, dan gaan we die dingen eerst doen, voordat we het vervolg doen. Dus dat is de manier waarop we in de gebieden waar er al dingen zijn en waar de mensen in het verleden eigenlijk al hun gebied verloren hebben, zullen we zeggen, het is gebeurd, we kan poer en moro, we kan poer sanderij. Ja toch? Maar we kunnen wel zorgen dat die dorpen voordeel hebben eraan. En met hun in overleg. Dus ik hoop dat ik heb uitgelegd. Aramsa de no, we gaan samen met het dorp kijken hoe we de zaken gaan regelen bij de mensen. Ik heb de beslissing al genomen dat de laboratorium zou afvanodo in Akondre voorlopig, terwijl we nog hiermee dealen dat we het zo snel mogelijk moeten krijgen. Ten tweede dat we die afbouw serieus gaan beginnen van allerlei chemicaliën naar betere manieren van goudwinning. Ten derde dat ik echt op het punt ben, mensen. We gaan die wet afkondigen. Eerlijk gezegd. Maar we hebben aanpassingen gepleegd. En u hoeft niet bang te zijn, ik hoor een ding van 5 kilometer. En dan 5 kilometer naar 10 kilometer dwars. En het mag van mij meer zijn in een aantal gevallen. Het gaat niet daarover. Het is geen grens van uw gebied. En hij bepaalt uw gebied. Hij bepaalt een grens die graland in een gebied is in omgisan uit. En nog erger, als u de wet leest, dan gaat u zien dat in die wet staat dat ook buiten die zogenaamde 10 kilometer, in de buurt van 10 kilometer, te was maar one concessie. Au abif gopai go na gles, go mek precies karta, voor kon bewijs garantie dat asansa awan in odena in een gebied. Dat wil zeggen, asan voetak je op een maand en een minister tekenen een concessie aan no mamoro in een omgeving. Niet ook in dat gebied, ook vlak buiten het gebied gaat het niet kunnen. En dan terwijl we regelen saniteit, dan werken we door naar de grondenrechten. Dat is waar we voor staan. Omdat, ik zal zeggen, heer Sansapsa Jasona Pikinsaro een paar jaar geleden, we Jeremie over Asanti. Omdat dat behat me. Omdat me bevindt dat ik ube konde gaan wet af, volgens mij, ik kan de no ableti, maar volgens mij aan de boopsa. En daarom vraag ik dat we wel die eerste stap zetten. Om te zorgen dat we in elk geval een stukje veiligheid inbouwen. Ik heb vanmorgen kaarten bekeken. Zijn bij jullie? Want toen kon de wet af, bepaalde zijn overval direct. Toch? Dus, deze? Ja, die heb ik gekregen. Ik heb ze ook laten maken. Toch? Ja, dus bijvoorbeeld, even Lukuja, dan heb je exploratievergunning bijvoorbeeld. Dat is maar nog mag doen exploitatie eten. Je doet exploratie, maar je ziet dat dit dwars door het gebied. Dwars door het gebied zou aan beschermen, aan exploratie daar. Ja toch? If we nou beschermen, en we tang onderhandel 2 jaar, 3 jaar, dadelijk tamara, je ziet dat, exploitatie lid ja. Terwijl if we doen een wet, dan gaan we dat voorlopig uitschakelen. En dan kan er weer verder gesproken worden met de mensen. Omdat het kan, dat desmaf pikinsaro vindt dat als je op een goede manier doet, mag je dat stukje
winnen, maar het dorp moet ook vinden. Ik geef maar een voorbeeld. Maar dat gaat in overleg met de mensen. Terwijl je voor doet niks, dan is ik ba, lukken den sandisi, helemaal opzij. Dat naar trouwen baka, tra concessies. We kijken naar al die dingen. En hoe sneller we zorgen dat het gebied beschermt, hoe meer de sandis overval. De moro. Dus ik vraag uw begrip. Ik begrijp de angst, want er is gezegd, ja, als we dit doen, dadelijk kunnen we het over grondrechten morgen. Nee, we gaan rustig door met grondrechten. Want die zie aan de grondrechten, die zien een land die een beperking streeft. Voor zorgen dat je, zei tanja, en ook kan op een manting, dat we maar af een concessie gewoon let zien. Daarvoor is het. Dank u wel.